Het spookgebied door Casper en Timo. Er was eens een meneer die iedereen voor de gek wilde houden. Hij verkleedde zich als spook en ging de straat op. Hij hoorde vreemde geluiden en hij zag rare voertuigen. Opeens zag hij een groot spook. Overal zag hij spoken en hij zei: "Ik word gek!" Snel ging hij in een bootje het water op. Maar ook boven het water zag hij spoken. Ook kwam er een hele donkere wolk en weg was de boot. De meneer was helemaal in de war en viel flauw, ongelooflijk.